En zo zouden we eigenlijk door de stad moeten lopen, maar daar hebben we geen vergunning voor. Dus we doen het nog één keer. All we are saying is give us clean air. Dank u wel. En mocht het direct nodig zijn, gaan we het nog een keer. En waar tegen demonstreer je? Nou, ik denk dat het heel makkelijk te zien is met al die dingen die opgezet worden. Hè? Nou, die Isla-geur, die hoorde dat ik vanmorgen nog al niet fijn. Rotte eieren. We hebben laatst ook op school heel veel last van de Isla. Dus. Zelf al zeer tegen de Isla. Dat is wel, elke keer als je er langs rijdt, dan moet je ramen dicht doen, omdat het zo verschrikkelijk stinkt. En, ja. All we are sailing is give us clean air. Kunnen we allemaal zingen? Ons huis is helemaal groen door de Isla. Ik heb hier een paar foto's. Hier is het helemaal groen bij het dak. En hier bij de spijlen. Het moet echt weg. Het is zo slecht gewoon voor alles gewoon. Ik had er vanmorgen opeens last van. Ik dacht dat de keuken eigenlijk in fik was gestoken. Als er heel veel stank is, gaan we meestal naar huis. Dus we worden naar huis gestuurd door de directeur van de school. All we are sailing is give us clean air. Kunnen we allemaal zingen? All we are saying is give us clean air. Ik vind niet zeker dat de Isla dicht moet gaan, maar wel schoner in ieder geval. Maar ik denk niet dat het dat gaat lukken. Nee, waarom niet? Omdat ze niet echt slim bezig zijn, de Isla. Ik vind dat er daar na deze demonstratie gewoon een minister gewoon naar voren moet komen en zeggen oké, er moet iets gebeuren aan deze situatie. Dus. Ik zou zeggen dat ze moeten stoppen met het vervuilen van de huizen en eigenlijk het heel eiland, want het is echt niet goed voor ons.